Het is denk ik een jaar of 6 ongeveer. Op eerste kerstmaand. Ja, en wat hast je eraan meteen? We zullen even een paar kerst met medley spelen in de wedstrijd. Om hier en daar even, door alle crisis, coronacrisis, even een mooie, vrolijke noot door het dorp te spelen. Ik doe dit ongeveer 4 of 4 jaar, ook al langer op stap ben, nog hier en daar even spinningen. En hoe ben de reacties tot nota? Ja, het is nog wel betierd. Je staat net buiten te wachten. De meesten worden wekker dan, denk ik. De meesten vinden het hartstikke mooi, de mensen die vinden het net mooi, maar ja, het gaat er even bij. En ik denk dat iedereen wel een beetje van kerstmuziek houdt. Op een kerstmaandtijd. Ik speel je komt daar samen midden in de winternacht, Merry Christmas, Engelse stukjes. Het is maar kret wat mijn hallen ophoudt. Want ik speel alles uit de hallen. Het is één fantastisch mijn hallen. Zodra ik de noord niet heb, dan starten we. En waar we nou aan spelen, ik heb geen idee. Zodra ik de eerste noord heb, dan kletsen we erin, zeg maar. Wat vind je ervan zo? Heel mooi. Beslecht. Het denken we her, het heeft Jezus geboren en vroeg, voor zondagen. En dan daar mogen we gedenken. En daar ben ik dankbaar voor.